Welkom bij de Focus Drink Hunger Games. Vandaag ga ik meer dan 100 mensen tegen elkaar laten vechten in een gigantische arena. De winnaar van dit gevecht zal 500 flesjes Focus Drink winnen. En die kom ik dan ook nog eens persoonlijk bij hem of haar thuis bezorgen. Samen met Robin. Hoe lekker samen. Alle spelers staan in een grote cirkel. Zodra het spel is begonnen, kunnen ze naar het Focus Drink kasteel waar ongelooflijk veel spullen liggen. Of ze rennen weg omdat ze bang zijn. Oh nee. Verder staan er door de arena verspreid ook nog heel veel kisten. Robin! Ja? Ben je er klaar voor? Ja, ik wel. Jij ook? Ik heb allemaal mensen. Ik heb hier zoveel zin in. Er staan allemaal mensen in het cirkeltje hier. Er zijn met meer dan 100 mensen. 106 om precies te zijn. En ik denk dat het tijd is om ze hun ding te laten doen. Ja, ik denk het ook. Ze hebben het neem ik aan begrepen. Dus, hier, een worstenbootje met een onderste bovenhoofd. Jouw kans op 500 flesjes zijn verkeken. Gone. Oké, nou laten we dan maar gaan starten, neem ik aan. Oké, Robin, let's go. 3, 2 en 1 en go. Hoppa, daar gaan ze, start. Oh jee, daar gaan ze. Oh, daar gaan ze, zijn allemaal aan het looten. Oh, mensen die durven wel door naar het midden te gaan. Mensen durven om naar het midden te gaan. Wat een gewaagde optie. Ze kunnen alleen nog niet PvP, jongens. De eerste minuut staat PvP nog even uit. Zodat ze rustig kunnen looten. En rustig een ding kunnen doen. Kijk, hier hebben we René zonder nametag. Hallo René, hallo. Oké, en gelijk wegrennen wat ze daarna doen, hè. Er is gewoon nog niemand dood. Het is nog een vredig iets. Mensen hebben hier echt goede gear. En er lopen ook mensen gewoon zonder spullen zoals Jesse de Bulte. Succes op je avontuur. Ik vind dat de PvP wel aan mag, toch nu? Ja, PvP mag aan. Ja, zeker weten. Ja, zet PvP maar aan. Oké, het midden is helemaal verlaten op een paar mensen na. Of op één iemand na. Is het minder gewoon Tijn Game die denkt... De kisten zijn ook echt leeg geroofd. Ja, helemaal leeg gewoon. Maar... Tijn, je hebt het midden gewoon geclaimd. Dit is vanaf nu jouw kasteel. Het Focus Drink kasteel is van jou. Oh, de eerste mensen gaan dood. Oh nee, twee mensen zijn al dood. Oh, dit is hier de fight. Rennen, Jesse. Rennen, Jesse. Ren voor je leven. Oh mijn god. Oh nee. Er is weer iemand dood. Maar deze map, jongens, die is echt oprecht mega groot. Dus laten wij hem even kleiner maken. Oeh, let op. De borden begint te krimpen. Het is zover. Laten we even naar de borden gaan. Kijken of we wat mensen tegenkomen. Hallo, Nickname. Ik ga eens heel even naar iemand TP. Gewoon random. Ga jij maar even kijken wat ze aan het doen zijn. Ik ga naar Holle Bolle Rob. Holle Bolle Rob. Dan ga ik naar Jaden. Die heeft net iemand vermoord. Jaden, wat heb jij gedaan? Ah, Jaden is hier bezig. Oh, Holle Bolle Rob en Jaden komen elkaar tegen. Wat een clash. Het gaat een clash worden, Rob. Wat een toeval dit. Dat ze elkaar dan ook echt tegenkomen. Oh, nee. Oh, slim. Rennen. Rennen, Jaden. Pak hem. Jaden, gebruik iets anders dan TNT. Het werkt duidelijk niet. Jaden. Oh, nee. Maar boy, Jaden. Blijf rennen. Sla terug. Doe iets. Laat Holle... Nee, Jane! Holle bolle Rob. Helaas! Helaas! Nou, je hebt je kampioen alweer gevonden, zie ik. Juist. Yay! Hallo, Laurens. Daar beneden, daar staat hij. Nee, daar. René is dood. Nee. René. Rini is dood. Arme René. Nog 67. Wat gaat dat hard? Ja, er zijn er echt nog maar een paar over. Kesman, wat heb je gedaan? Oh, gevecht hier. Oh. Paardloos. Ga je ook nog... Wat ga je doen? Hallo, Baardloos. Kijk, er is daar iemand. Daar, pak hem. Pak hem inderdaad. Ja, een gevecht. The Clash of Titans. Oh, en de 360. Je raakt hem. Pak hem dan. Je kan wel leuk mij aankijken. Ja, maar nu komt er iemand in je rug. En dan ben je ineens dood, hè. Dan is het te laat. Zo. Ik zit hier al in een hele spannende achtervolging tussen Reduce Lockhart en Trident Sven. Hoe was deze guy zo goed in PvP? Hallo? Lag het aan mij of was Baardloos? Hoe kan dat? Hé, maar heb jij al een champion uitgekozen? Ja, dat was Baardloos. Oh, Baardloos. Oké. Baardloos. Nou, ik zie hier mijn champion en dat is weer die hollebolle Rob. Hollebolle Rob. Hé, er is iemand in het midden. Doevoet. Doevoet, wat ben je aan het doen? Alles is leeg. Alles is geloot. Kan je wel leuk hier rondrennen, maar alles hier is gewoon geloot. Zijn maar weg. Verdwenen. Ja. Ik heb hier volgens mij twee teamers betrapt. Echt? Ja, maar nu doen ze alsof ze wegrennen voor elkaar. Wie zijn het? Alice Aqua en Hacker Lorenzo. Ah, die gaan we even... Kijk, nu komen ze bij elkaar. Oh, nee. Nou, dit zouden vrienden niet met elkaar doen, hoor, dit. Nee, inderdaad. Ik ben voor de hacker. Hacker Lorenzo, je kan het. Kom op, Lorenzo. Wees mijn boy. Weet dat het geen 1.8 PvP is. Wees mijn boy. Lorenzo. Waarom spam klikken ze? Oh, Lorenzo. Oh, ja, zij is dood. Ze heeft geen wapen meer. Ze is dood. Ja. Ze is dood. Het wapen is weg. Oh, nee. En zo, zie je maar. Je moet nooit met goud. Goud is nooit goed voor je. Goud is niet goed. Oh, ze heeft ook nog steen. Stop met spam slaan. Het is 1.18 PvP. Het is niet oud. Free. Free in de reacties. Gewoon meer niet. Alleen free.
Even kijken, hoe ver is de de cirkel. De storm is al hier, jongens. Je kan al letterlijk het midden bijna zien vanaf de storm. Kijk maar, hij is heel langzaam is hij gewoon richting het kasteel aan het gaan. Kijk eens wie we hier hebben. Kapitein Platoog! Dat is onze vorige eventwinnaar, jongens. Deze man, die had 240 flesjes focusdrink gewonnen in het vorige event. Gaat hij nu weer winnen? En nou hebben we meer dan het dubbele. Hij heeft ze nog niet eens op. Als hij wint, dan heeft hij echt nog een voorraad waarschijnlijk. Even een shout-out naar het momentje dat we hem de flesjes gaven. Ja, lekker. Ik heb heel anders dan ik had verwacht. Ja? Ja, dat is de eerste keer dat je het neemt, hè? Ja, van deze twee ben ik niet blauw. Echt? Ja. Er zijn nog maar 35 mensen alive. Zo, deze guy heeft damage gekregen. Die zit helemaal onder de pijlen. De border is hier al, hè? Waar? Nou, hier. Oh, mijn god, die is heel dichtbij nu. En hier is ook een fight gaande. Time Games met King Dean. King Dean, die heeft ook veel kills gemaakt. Die heeft René vermoord. Ik hoop dat je doodgaat, King Dean. Nee, grapje. Ik gun het je ook al. Baardloos heeft iemand weer vermoord. Hoe krijgt hij het voor elkaar? Dat meen je niet. Hij blijft gewoon mensen vermoorden. Zou die ook echt baardloos zijn? Denk het wel. Denk het wel. Er gebeurt zoveel, jongens. Allemaal bij het Focus Drink Kasteel. Focus Drink Kasteel wordt onderuit aangevallen. Hoe is beschermd? Het wordt in de fik gezet. Nee. Blussen. Oh, like a Bosbes. Hij is dood. Free. Like a cupcake. Jij moet een revenge nemen. Jij moet revenge nemen voor Like a Bosbes. Hier was net het epische gevecht tussen Jul en Bosbes. Ja? En ik zie ineens een bordje hier. Huh? Als je dit leest, abonneer even op Just Stout. Alvast, wie heeft dat gedaan? En ik heb dit niet gedaan. Echt. Die had gewoon nog een bordje of zo. Nou ja, ik denk dat Justin dat heeft gedaan. Wat? En jij hebt nog steeds jouw champion. Ik moet een nieuwe champion. Ja, hij is er gewoon nog niet waardloos. Maar ik ben wel bang dat hij bijvoorbeeld door een Risio of zo vermoord gaat worden. Dat zijn goede gasten. Of zo een Trident Sven. Ik ga voor... Like Roos. Like Roos, jij bent mijn champion. Zo baardloos. Halt! Ben jij al geabonneerd? Geliked? Nou, loop dan maar door. Hey, jij daar, halt! Ben jij al geabonneerd? Nou, schiet hem dan maar neer. Ja, en nou abonneren. Jesse de Bulder! Nee, die was zo vredig rondjes aan het rennen. Hij heeft niks fout gedaan. En dan dit. Zo, die Risio, die maakt kills, ouwe. En baardloos maakt kills. Mr. Dean, Trident Sven. Oh, kapitein Platoog! Free. Free. Echt waar. Hij krijgt niet zijn 500 flesjes. Hij moet het maar doen met zijn 240. Nee. Kijk, daar is de border, hoor. Ja, waar ga je heen? Pas op, hoor. Want je kan niet meer verder dan dit nu. Het is gewoon Fortnite in Minecraft. Risio heeft... Oh, Risio gaat hier weer... Ja, kijk eens, daar gaan ze weer. Gameboy NL, NL. Ik call hem. Doofoot is de volgende die doodgaat. Die is de hele tijd aan het vluchten voor alles en iedereen. Ik call hem. Die gaat als volgende. Of iemand in dit gevecht. Dat kan ook, hoor. Ja, oké. Maar als volgende dan. Weer iemand. Niet normaal hier. Je ziet dat de chat staat vol met zijn naam. Daar komen ineens heel veel mensen aan hier. De chat staat vol met Risio 2 gewoon. Jesus Christ. Ik verdenk hier weer mensen op teamen. Wie is dit? Oh, dit is Noobie Destroyer. Ik verdenk mensen op teamen. Wie? Koen, TTV en King Dean. Ja? Ja, maar ze zijn nu uit elkaar. Maar ik verdenk ze er wel op. Dus ik ga Laat het houdt maar in gaan. Mr. Dean left! Hij dacht dat hij dood ging. Hij liefde gewoon. Nee, Mr. Dean, dat zag ik. Wat sad. Hij liefde gewoon. Hij had waarschijnlijk gedacht, ja, ik heb het gevecht verloren. Dus hij liefde. Het is een spannend gevecht met nog maar 11 mensen levend, jongens. Er leven er nog maar 11. Doofoot is nog één van die mensen. Echt? Ja, Doofoot leeft nog. Ja, Klaxie is hier aan het wegrennen van King Dean. Baardloos zit achter Noobie Destroyer aan. Maar ze komen elkaar tegen hier. Ja, ik wou het zeggen. Ze komen elkaar tegen. King Dean, dan moet je niet achter hem aan blijven zitten. Dan ben jij gewoon het middelste man die nu gekild gaat worden. Klaxie is dood. King Dean. Nee. King Dean gaat erachteraan. King Dean gaat erachteraan. Heel goed, Baardloos. Barry, red hem. Red hem, Barry. Nee, Barry die gaat looten. Die redt weer weg. Die denkt, zoek het uit. Oh, goeie slagen. Hey, Ducky, die heb ik ook nog nooit gezien. Insane Ducky, ik wel. Koen is dood. Nee, door Risio. Risio, jongen. Slaat nergens op. Oh nee, Risio gaat voor Insane Ducky. Maar Tijn zit erachteraan. Tijn durft alleen niet. Oh nee, Insane Ducky, wat ga je doen? Bescherm het kasteel met je leven. King Dean. King Dean is dood. Door Barry. Barry heeft de moord gepleegd. Voor het eerst, volgens mij. Ja. Insane Ducky is door Risio. Jezus, Risio. Auwe. Dat slaat toch helemaal nergens meer op. Oeh, de cirkel is wel echt extreem klein op het moment. Oh, Yultemax. Wat doe je? Oh, Yultemax. Vecht terug. Vecht terug dan. Je kan wel blijven rennen. Maar als Risio achter je aan blijft zitten, dan houdt het op, hè. Oh. Oh, maar Barry. Barry. Oh, Barry. Barry. Hoe durf je? Wat kom jij doen? Hoe durf je, Barry? Hoe durf je Risio aan te vallen? Oh, nu wordt Yultemax door Baardmax en door Risio. Hij is bijna op zijn kleinst. Clash of the Titans. Clash of the Titans.
Riccio tegen Baardloos. Oh, ja, de border is op zijn kleinst. Baardloos, nee. Tiny komt ertussen. Ze hebben al zo vaak gevochten, die Riccio en Baardloos. Maar telkens komt er geen winnaar. Het gaat telkens, worden ze net verstoord op een moment. Ik weet ook gewoon niet waar ik moet kijken. Oh, Baardloos is het zat. Oh. Holy crap. Holy shit. Baardloos. Damn, boy. Damn. Hij had hem even gecornerd gewoon. Ja, dit kan niet anders dat hij nu doodgaat. Kom op. Het kan niet anders. Hij heeft maar één klap nog te krijgen. En is hij dood. Ja, dit is klaar. Oh, Jutte. Nee, Jutte, Max? Wat doe je? Oh. Nee, laat hem nou gewoon. Laat hem eventjes in zijn waarde. Oh, mijn god. Clash of the Titans once again. Oeh. Oh, zo. Oeh. Oké, dit gaat nu eindigen. Nu gaat het eindigen. Tijn, hoe kom je er weer tussen? Weer tussen het gevecht voor die twee. En nu is Tijn ook klaar. Nu is Tijn klaar. Nu was Baardloos het zat dat Tijn er weer tussen kwam. Lekker Baardloos. Jongens, laat nu zeker even in de reacties jouw favoriete man weten. Jouw voorkeur. Wie hoop jij dat er wint van deze battle? Is het hier? Is het Jultamax? Is het Barry? Is het Doevoet? Hey, Doevoet! Of is het Baardloos? Of is het Riccio? Laat nu zeker even jouw favoriet weten. Damn. Dit is echt een lijp. Doevoet is dood door Barry. Barry heeft een moord gepleegd. Oh, Riccio moet vluchten. Oh. Baardloos. Kijk eens. Oh. Dit nou gaat nu eindigen. Nu gaat het Nee. Oh, hij staat in een health potion pool. Ah. Oeh. Oh. Oké. Dit is wel een lijp gevecht tussen deze twee, hè? Oh. Oeh, dat was een Het gaat nu een keer eindigen. Het gaat een keer eindigen nu. Oeh, Riccio ziet er niet goed uit voor hem. Wat hoor ik? Huh? Oké. Oh, wie gaat er weer... Riccio is vermoord door Baardloos! De echte Titan is bepaald! PvP staat uit! De echte Titan is bepaald! Oh, Baardloos heeft gewoon de Clash of the Titans gewonnen. Gaat Barry, gaat Jotte Max of Noobie Destroyer hem tegen kunnen houden? Laten we ze even bellen. Hey, jongens, welkom allemaal in de finale. Jullie hebben het één voor één allemaal overleefd. Ik moet zeggen, Baardloos, je bent een titaan. Je hebt Riccio vermoord, andere titaan. Ja, maar ik heb ook heel veel mensen gedood, hè. Wie zei dat? Ik heb één iemand zonder armor gekilled. Ik heb echt van 7-8 kills. Ja, ja, daarom. Je bent een titaan. Ja, ik voel een onderlinge strijd. Ja, ik voel wel een beetje... Gunnen jullie het elkaar? Nee. Nou, ik vind je skin heel mooi, een aardappel. Ja. Hey jongens, veel succes. Barry, ik weet niet wat, ik vind jou gewoon heel grappig al de hele tijd. Oh, Barry. Het is iets met jou, Barry. Ik heb vertrouwen in Barry deze keer. 3, 2, 1. En de finale is begonnen, jongens. Daar zijn we weer. PvP is ingeschakeld. Jultemax staat hier een beetje te chillen. Waar is de rest? We hebben hier Baardloos. Oké. Oeh, die gaat gelijk in de aanval, zie ik al. Die gaat gelijk... En Jultemax denkt... Oh, nee, niet voor mij. En die... gelijk wegrennen. Jultemax tegen Baard... Ja, Jultemax gaat het niet overleven, denk ik. Althans, zo. Hallo. Wat is dit? Jultemax die zieke... Oh, mijn... Oh, rennen. Oeh. Zo, Baardloos werd even gewoon gejiet. Oh my days. Waar is de rest? Ik ben ze kwijt. Oh, hier. Noobie Destroyer. Doe je armor aan, Noobie. Je hebt je armor nog niet aangedaan. Hij heeft het waarschijnlijk niet door. Oh, hij heeft het niet door. Noobie, wat zonde dit. Je had je armor niet aan. Oh. Barry. Oh mijn god. Barry. Barry heeft de moord gepleegd. Gaan we allemaal een plekje opzoeken. Kijk, dit krijg je wel nu, hè. Het is wel te groot voor zo weinig spelers. Ja, dat klopt. Laten we nog heel even. Oké, laat de cirkel maar nog teamlokken in 2 minuten krimpen. Maar Barry, blijven zwemmen. Oh, Jultemax springt in het water. Oh, maar Barry is een waterman. Hij is sterk in het water. Hij is gewoon... Aquaman. Hij is gewoon Aquaman, inderdaad. Elke keer als iemand in het water komt, dan is hij niks vergeleken met Barry. Baardloos gaat een beetje verstoppen. Jultemax ook, die verstopt zich bij het... Nou, laat de cirkel dan nog maar een keer krimpen. Weer 10 blokjes. Oh, dit is weer een gevecht. Wat gaat hier gebeuren? Ze slaan elkaar telkens. Oeh, voorzichtig. Oh, door het vuur. Flame arrows. Ja, slim. Maar ja, hij heeft misschien maar een gelimiteerd aantal arrows. Hij gaat er gewoon doorheen! Hij gaat er gewoon doorheen! Wat? Jultemax! Oh, dit is klaar voor eentje nu. Eentje gaat hier nu dood. Kan niet anders. Eentje gaat hier ten einde. Wie gaat... Oeh, Jultemax, niet vluchten. Dan ga je dood. Als je vlucht, ga je dood. Kom op, Baardloos, pak hem. Ik ben voor allebei! Wie gaat het winnen? Oh. Jultemax heeft gewoon Baardloos, de titaan! Wat? De titaan is vermoord! Nee, Baardloos! Gaat Jultemax dan eindelijk een keer winnen? Ik gun het hem wel, hoor. Hij heeft Kijk, zo vaak meegedaan. Barry vissen! Hij is gewoon aan het vissen! Dat meen je. Oh, hij heeft zijn hengeltje weer ingehaald. Maar hij was gewoon... Oh, Barry? Wat gaat hij doen? Hij wil omhoog. Oh, mijn god, Barry. Maar Barry, de cirkel wordt op een gegeven moment kleiner. Dat ga je niet uit kunnen houden. De cirkel gaat kleiner worden. De titaan is vermoord. Nee. Oké, voor wie ben jij? Ik ben voor Jultemax. Puur omdat ik voor Barry.
Deze guy gun ik het gewoon een keer. Deze is zo vaak in de finale gekomen. Daar gaat hij! Oh, daar gaat hij! Het is zover! Of niet? Oh mijn god, hij komt. Hij moet door de storm. Hij moet door de storm. Kom op, buddy. Buddy, pas op. Je kan door de storm, maar je krijgt damage. Je kan er doorheen, maar je moet oppassen. Dan krijg je damage. Buddy, dit kan niet jouw einde zijn. Nee, buddy. Dit kan niet jouw einde zijn. Hier, ik haal die voor je weg. Ik heb die voor je weg gehad. Dit is een doorgang. Hier, er is een doorgang. We hebben een doorgang voor je gemaakt, op zijn minst. Buddy, nu! Ren, anders gebeurt het nooit! Ja! Buddy! Daar gaan ze! Nee! Daar gaan ze! Daar gaan ze, Buddy tegen Ultimax! Wie gaat het winnen? Oh, Buddy, ja, vecht een beetje terug. Wel terugvechten. Anders gebeurt er niks. Kom op, Buddy. Doe iets. Doe iets, anders pakt hij je. De finale! Oh. De finale der finales voor 500 flesjes Focus Drink. Oh. Waar moeten wij naartoe? Kom op, kom op. Wie gaat hem winnen? Kom naar Buddy. Op, jongens. Kom op. Buddy, doe iets terug. Doe nou iets. Pleeg een voor één laatste keer een moord, Buddy. Hij gaat hier vissen. Hij denkt, mijn laatste paar uurtjes of paar secondes wil ik eindigen met een vishengel in mijn handen. Ik weet het niet. Kijk, de boren, die is helemaal tot aan zijn einde. Oh, ze kunnen niet naar buiten. Buddy heeft verloren! Ultimax is de winnaar! Oh, nou eindelijk een keertje. Die gast heeft zoveel events meegedaan. Zo vaak in de finale gekomen. En hier heeft Po. Po van het één blok event gewonnen. Po, oh ja. Dit is Po. We gaan hem even bellen. Oh. Je hebt gewoon een keer gewonnen. Ik heb gewoon een keer gewonnen. Je hebt gewonnen. Het is zover. Hoe voelt het? Oh, ja, het voelt eigenlijk wel goed, ja. Je hebt die titaan baardloos verslagen. Ja, maar inderdaad, ja. Was het zwaar, inderdaad? Nou, ik zat wel een beetje te trillen, ja. Maar Po, de legende van het één blok event. Ja, je eindelijk. Je hebt gewoon een keertje gewonnen. Hey, gefeliciteerd. Mag ik vragen welke provincie je woont? Utrecht. Ja, oh, dat is in het midden van Nederland. Daar kunnen we makkelijk heen. Ja. Oh, gelukkig niet in Limburg of zo. Oh, dat scheelt heel veel. Oh, wij gaan, dat is toch jammer. Wij gaan namelijk nu 500 flesjes Focus Drink naar jou bezorgen. En zo gingen wij op pad naar het prachtige Utrecht. Onderweg waren we lekker aan het genieten van het heerlijke weer. En was ik erg gefocust op de weg. Na een tijdje rijden moesten we even stoppen. Want Robin had zin in een broodje. Eenmaal weer op de weg kwamen wij aan in de prachtige wijk waar Ultimax woont. Maar toen zag ik de speeltuin. Dus ik ben even vrolijk gaan wippen. Nat geworden door de wip, waardoor het leek alsof ik in mijn broek had geplast. En heb ik even een slam dunk gemaakt. Toen we eenmaal bij het huis waren, mocht hij zelf alles naar binnen tillen, samen met de kat. Huh? Gelukkig was het niet zoveel. Gefeliciteerd met je Focus Drink. Yeah.